Dat gaat er wel in? Geen probleem mee, hoor. Het zal niet de laatste zijn vandaag, hè? Nee, we beginnen net, hè. Nou, de visserijfeesten in Breskens zijn in de jaren 50 opgericht om de visserij in Breskens te promoten. Inmiddels is het veel meer dan dat. In een weekend trekt het wel 75.000 bezoekers. Maar hoeveel is er nou eigenlijk nog van die visserij in Breskens over? Die lichtblauwe die er ligt, die komt van Breskens. Aan de overkant de 29 komt van Breskens. Die rode die aan de overkant ligt, die komt van Breskens. Ik denk dat er nog een stuk of 5 visserschepen zijn, Brescianers en nog enkele Belgische schepen, maar voor de rest is er niets meer. De schepen die hier liggen, dat is de enige visserij nog. En nog een beetje kleinhandel en groothandel bestaat hier nog. Vroeger waren het een stuk of 30, misschien wel 40. Toen ik jong was waren het een stuk of 25, 30. Toen had je nog 5 grote schepen en de rest is een garnalenscheep. De visserij in Breskens wordt jammer genoeg steeds kleiner. Dat komt voornamelijk door Europese regelgeving. Veel familiebedrijven hadden ook geen opvolgers en zo. Dat was ook wel een van de redenen en ermee gestopt zijn. Ik ben zelf ook visserman geweest, maar noodgedwongen ook moeten stoppen. Ja. Want het levert er te weinig op. Het levert te weinig op en je bent te lang op zee en je verdient te weinig geld. En ook een aantal jaren door de zeer dure halsolie zijn er ook toch wel een paar schepen door gestopt. Omdat het gewoon niet meer op te brengen was. Dat is toch wel jammer, want dat is toch een beetje de charme van het dorp altijd geweest. Ja, zeker. Dat is de charme van het dorp. Dat heeft ook het dorp gevormd natuurlijk. Dit is het laatste jaar dat waarschijnlijk ook de vismijn gebruikt wordt. Want het feest is begonnen bij de opening van dit gebouw in 1953. Nou, dit gebouw gaat dit jaar waarschijnlijk sluiten. Dan wordt er aan de overkant een nieuw gebouw geplaatst. En we gaan kijken of wij daar het feest ook weer kunnen gaan vervolgen natuurlijk. Dit is om de visserij te promoten. Heeft u ook het idee dat het nog steeds zo is? Ja, een beetje wel, maar het is tegenwoordig wel meer een horecafeest geworden eigenlijk. En ja, als we daar de mensen ook mee kunnen plezieren, dan is dat ook wat natuurlijk. Maar we willen wel de nadruk op de vis houden, zolang dat kan natuurlijk. Want daar is het mee begonnen en daar willen we het ook echt voor doen. Zo krijgt zo'n visserijfeest natuurlijk ook wel een beetje een heel andere betekenis, toch? Nee, het blijft een visserijfeest en het is nog voor de visserij wat hier nog is. Alles bij de visboer. Ja, zeg maar. Dit hoort wel een beetje bij de visserijfeesten, denk ik. Ja, overdag dit en s'avonds schijnt hier feest te zijn, dus hoort een beetje bij elkaar. U zegt schijnt, toerist? Ja, een beetje wel. Tenminste, we komen uit Arnhem-Muiden, maar komen wel deze kant op voor de visserijdagen. Gewoon uit Dordrecht. Gewoon uit Dordrecht. Is dat zo gewoon? Nou ja, ik weet Breskens ook te vinden. U weet ze wel te verkopen vandaag? Ja, dat moet wel met mevrouw. Mooi weer, alles zit mee. Je ziet het zelf. Het is sowieso een heel groot evenement. Heel veel activiteiten. Zoals je ziet, heel veel mensen. En dat zijn er 10. Oh, die gaan nog zwemmen. Zie je? Het is niet te geloven hier. Hey. Ik vraag me wel eens af of het nog wel om de visserij gaat. Ja, als u zegt wat het gaat om de visserij, er liggen hier nog een paar boten inderdaad. Maar minder dan vroeger, denk ik. Ik denk dat het overal een beetje minder is. Maar het is wel een evenement wat dan weer mensen trekt. En misschien wel omdat het visserijdagen heet. Het is de naam die het promoot eigenlijk. Ik denk het wel. Nou, laat u nog maar eens horen dan. Ja. Jij moet paling en haring, dat laatste. Hallo? Lukt het wel een beetje om het brood ermee te verdienen zo? Ja, nu weer wel, want nu we op de pulsvisserij veel minder onkosten en de visserij is goed. Dus het afgelopen jaar is wel goed geweest. Daarvoor was het een moeilijke tijd, ook met die dure halsolie. Dus het komt wel weer een beetje goed? Als ze door had, zeker wel.